Ik kan het nu laten zien wie het goed ziet als het vol is. Ik sta hier even de huis-DJ, DJ Jackie. En je hoort al op de muziek, geweldige klanken. Nu zijn enthousiast, ik zal even laten zien wie druk het is. Zorg nu dat ze volgend jaar op tijd op Bieb is. Want dit jaar was het uitverkocht. En de wedstrijd was ze mis en ik ga het nu helemaal in laten zien. Let op. Ik heb het gevuld, Cyril, dat zoek aan te melden. Nou, wat zit je dan? Dit keer even hier vanavond. Dat zeg ik al. Oh ja. Zorg nu dat ze volgend jaar op tijd is. Zodat ze kaarten krijgt. En ze niet die de zwarte markt doet. We hebben 3 maanden naar de boot gepist. Mocht de kaart ook kopen. Ja, de kaart niet kopen. Nu die menen dat ze de kaart niet kregen. Die hebben zich op een rol gekomen. Ja, dat is ook de reden waarom we nu waarschijnlijk geen kaart hebben. Of sponsorwerken, we hebben het altijd gedaan. Dus, of op tijd erbij zijn, of sponsorwerken. Hoi! Nee, lang halen, Bertie bellen. Hoi!